Het is Peerskemanje, 6 april. Dit is de Sportcast. Mij aan tafel Heerenveen-doelman Bernd Klaverboer. Bernd, nevens Andries Noppert, bist u al aan een stap hegerop. Bist u nou echt zo goed of zei Andries dat omdat hij zelf op een goal wil? Hoe bedoel je dat eigenlijk? Waarom zei hij dat? Dat zo'n tap is een stap hegerop. Nee, dat is denk ik hartstikke lovend van hem. En heel mooi om zo'n compliment te krijgen van hem. Maar ik denk net voor eigen profijt, ja. Wat denk je, Rolof? Nee, dat denk ik net. Ik heb hem interviewd. En Andries is oprecht. Nou, dan zie ik wel dat er een kleer is voor de stafheger op. Tuurlijk, man. Ja, tuurlijk. Beetje realisme, jongens. Nog even wat minuten, wat wedstrijden mij pakken. En Bernd komt er wel. Hartstikke goed. We hebben net wel weer een heel soort te bepraten. In een nagelnije, grootvolle oorlevering van de Sportcast. Krijgt Ferry de Haan gelijk en eindigt Heerenveen boppen Ajax. Heerenveen wie in elk geval volle sterker als Heracles Almelo. En Cambuur die zet de titelaspiraties voor even in de koelkast na je 3-0 verliesje in VVV Venlo. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Dit is wel slordig verdedigje nou van Zagaritis. En er is een kans voor Heracles. Maar de vastzet het 16 gebied in. En dan is het... Oh nee, dan is het 1-0. Want dan is het een grutte blunder. Een grutte fout in elk geval van Bernd Klaverboer. Dit ongelukkig wel uit bij een speler van VVV die Rut helpt Sandbergen. En daar is het 1-0 voor VVV Venlo. Dan een mooie variant. En dan gaat hij erin. Jawel. Hoho. Dit is een hele lekkere variant. 2-0 voor VVV Venlo. Toch een doelpunt van Dien Sandbergen. 3-0 voor VVV Venlo. Het is een hat-trick van Dien Sandbergen. Maar Maas Willemsen die de rond te zieken bij Trensko. Goeie combinatie. Ja, achter de stand bij langs. Maar Lasse Noeres, we hebben rond naar Lindijk. Dit is een hele mooie opvaller. Dan is het de penalty liggen bij. Ja, die komt erin. Komt de oor in en hij scoort. Zit hem goed, dat ziet net. Hoe je penalty nemen, Matte. Sayet dat. Lasse Noeres. Ja, de tweede helft is nog maar krek los. Binnen 2 minuten is het Heerenveen dat op een draaien in vastsprong komt. Het is een goede opval, maar Ringo Meerveld die de bal voorjouwt en daar is hij. Ja, Maxos Rivera. En hier aan tafel, fjouwer mooie, mij een werkvergunning. Ander Faber, Willem Vermeldvoort, Roelof de Vries en nogmaals welkom, Bernd Klaverboer. Mooi dat je er bist. Ja, we kennen toch wel steeds, Bernd, dit is echt het seizoen van die definitieve tropbraak, hè? Ja, dat denk ik wel. Ja, zit er wel eens bij stil? Dat probeer ik wel, maar de best toch altijd bezig met het volgende en hetgene wat ik iets komen. Dus ik net helemaal, nee, eerlijk wezen. Nee, want dan Ierlien was alleen nog maar herkend in Catholic. En nou oeral in Nederland. Nou, ik denk dat dat nog van mij valt, ja. Maar in Catholic kennen ze me nou in ieder geval. Ja, toch? Ja, dat is toch echt wel een fijn gevoel, toch? Ja, dat is hartstikke mooi, ja. Zeker. Maar Roelof, toch bizar eigenlijk, hoe hut dat het ging in? Ja, nee, in de zin van dat het mooi is dat een Friese jongen Sagau troprekt in het eerste van Sportclub Heerenveen. Zag vaak gebeurt ik net dat een Friese jongen ik troprekt bij Heerenveen. Nee, omdat hij is talentvol. En ik denk zelfs heel talentvol. Nou, sterker nog, deze maand, u erop een talent van de maand maart, Bernd. Ik nog. Ja. Van alle keepers in de Eredivisie, hier is 4 worden de meeste reddings. 18 in totaal, daar mooi ik het hoogste reddingspercentage. Zit weer bij de selectie van Jong Oranje. Maart, wie echt die maand. Wie een mooie maand, ja. Zeker. Ja. Zeker. Ja. Eén ding is wist, nou die blunder van Juste, dus geen talent van de maand april. Nee, dat denk ik niet. Hey, jongens, en Ik zie het eerste gebeuren, hè. Dan denk ik, maar die jonge man hier staat, dat is wel zo schande dan. Hè. Dan denk ik, nee, krijg nou. dan luistert Paul Groen op het gas in het Abelense stadion naar die 0. Toch jullie keer al, ja. Oh nee, dan maak ik mooi naar de Sportcast. Ik ging nog verwachten dat er ook bij is, maar dat valt er Nee, wat zeker net, zeker net. Gelukkig net. Cambuur, Andor, had de opvolger binnen van Henk de Jong. Ja. Het is de 39-jarige Johan Plat. Is het al definitief? Zo goed als. Hij zal nou elke dag deze week presenteren worden. Kind 10 is die wezen, kind waas die wezen. Presenteren worden, dan zult de club het bekend maken. En ik verwacht je dat ze na het seizoen een officieel momentje gaan zullen. Waarin wij hem gesprekken kennen. Maar ja, live hem de gelijk in gooien. Is er een primeur? Ja? Hij zit op de tribune. Joert bij de wedstrijd tegen FC Dordrecht.
Ja, nou zullen de meeste mensen misschien deze podcast zien of luisteren naar die wedstrijd. Dus het is misschien wel een beetje Ja, lekkere primeur. mosterd bij de maaltijd. Maar hij ziet het dus van een beetje op de tribune. Ja. Oh, dat is wel leuk. Dat is wel De leuk. primeur zie je natuurlijk al in het programma Nijsmakers. Wat is dat voor programma? Dat die komt. Dat is echt, is dat wel echt een super populair Nee. programma bij Friesland. Maar goed, Vreed op tv. Maar even Johan Plot. Die zit echt voor onvallend voetbal. Hè? Het is een beetje een 1-op-1 vergelijking met Dick Schreuder. Het is een assistent van Dick Schreuder geweest bij Castellondes. Hij had het letter inderdaad oernaam. En de vraag is of hij Dikkie Taka introduceren wil bij Cambuur. Want je moet worden heel wijzen dat je als promovendus in de Eredivisie komen. Dus bij Jervin op bezit zul je dan voor dadelijk mooi onvallend voetbal op de proppen Maar komen. wordt het Dat is dan de vraag. aanstaan in het Cambuurstadion 4-3-2 met wingbacks? Misschien wel. Ja, de station weer naar het beschikbare spelersmateriaal wat hij wil. Maar ja, hij stiert inderdaad voor aanvallend voetbal. Voor ontwikkeling van jonge spelers. Nou ja, dat past natuurlijk ook bij Cambuur. Wat Cambuur wil, wat in het beleidsplan stiert. Dus in die zin is het op het eerste gezicht wel een match. De vraag is inderdaad wel, wat Willem ik terug zei, in hoeverre kan hij dat ultra onvallende voetbal takken hier spelen. Maar ja, op papier is het wel iets, een combinatie die bij elkaar past. Ja, want bij Cambuur moet je onvallen, hè? Dat zei Henk de Jong. Ja, maar het publiek van Maatje, dat is haast het meest wichtige bij Cambuur. Het is haast nog wichtiger als het kampioenschap, hebben we Kijk, als begrepen. 12 oorclubs in de Eredivisie. Dus ja, inderdaad. Dus dat is natuurlijk wel de vraag. Maar ik ben wel heel erg benijd. Zo simpel is het. En ik ben met name benijd hoe het feit dat Henk de Jong dan een stap waarom docht. Hoe rent dat? Ja. Goed, nou Bernd, dan ben we er nou aan taal. Ik heb begrepen hier het volgende onderdeel. Daar ben je een beetje benauwd voor. De stellingen. Wat is dat? Ja, de stellingen. Ja? Ja. Maar ja, ik snap het wel, want dan moet nou ja of nee zeggen. En er is geen ruimte van nuance. Oké, Ja? ja, Zwitserland. Oké, nou, zo komt hij. Maar we beginnen met Willem. Oké. Maar nog 4 wedstrijden te gaan zit het seizoen voor Cambuur eens al op. Ja. Ja. Bernd, ik hoop dat ik het komende uren geen domme dingen zeggen zal. Ja. Andor, Dylan Vente komt net meer voor in de plannen van Romme Veldman. Want oors zien ze wel beter haar best die om een werkvergunning te regelen. Eigenlijk binnen 12 verschillende stellingen. Maar nee. Nee? Hij komt nog wel voor in de plannen. Goed zo. Roelof, Bernd Klaverboer is toekomstig Oranje International. Ja, natuurlijk. Natuurlijk. Hoppa. Daarom ik net. Willem, ik begreep de keuze van Var Johan Plat Volslijn. Net Hilndal. Oeh, nou, ik zet hem erbij. Nee. Bernd, wat er gebeurt, ik speel hier Takkenmier Savisa Europees voetbal. Daar gaan we voor. Ja, toch? Ja, goed zo. Daar kist ik alleen nog maar ja op zitten natuurlijk. Want ja hoor, dan ben je niet ambitieus en zo. Nee, ik kijk naar Noorderclub. Ja, en dus het derde. Ja, precies. Oké, Andor, ik vind het spietig dat Lars Lamboy het net ondoort met Tony Jonker. Ja. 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 Oké, en de laatste is dan voor Roelof. Als Jereveen Europa ingeet, dan zet ik correct als Luc Brouwers een pompenblad op mijn koet. Om je voorrollen. Op die varrollen? Nee. Nee? Nee. Ik ben net ik zie kijk nog een tattoo bij die, een lieds hartje. Ja, klopt. Ik een pompenblad. Kijk, Nee, wat het is is geen pompenblad. Nee, het nee. die Misschien enige dat hij nog eigenlijk? komt. Ja, dat is mijn enige tatoeage. Ja, Ja. mem? Of, Ja, ja, ja. ja, mooi. Mag ik eventjes even een antwoord op de stelling? Nee. Nee. Gewoon keihard nee. Saai, hè? Ja, wat saai. Maar goed jongens, Europa, dienen we er eerst nog een beetje lacherig voor. Het komt wel heel dichterbij. Hè? Is plak 4 intussen een realistische doelstelling? Zitten we nou hoeveel punten? 4 punten? Nou, Jereveen zit nou zo'n. Ja? Wieke, maar AZ, die zit in 6, die zit op 1 punt. Ajax zit 5e, had 4 punten meer dan Jereveen. Maar die matten nog in PSV en poppen dat. En is net in farm. En net in farm. En de laatste competitiewedstrijd spelen je hem tussen in Ajax. Ja, dat zou heel mooi zijn als het daar echt omgaat. Die laatste wedstrijd om plek 4. Maar begreep ik nou eigenlijk dat de ranglijst net heel te holk is? Ja, wel 4 punten, zei ik toch? Dat klopt toch? Nee, Fjouwer op Ajax, wij zijn ambitieus en ik denk dat wij realistisch zijn en de kwaliteiten hebben in het team om ik wil zoiets te helpen. Dus ja, eigenlijk wel. Ja, denk je dat het tegen Roelof? Ja, het is realistisch en tegelijkertijd. Als je gewoon mathematisch naar de ranglijst jogt, dan kun je nog boeten de play-offs vallen. Staat 10 is het op dit stuit wel. Zeker. Ja. Jereveen zit in de flow, Jereveen speelt het goed. Het kan absoluut 5e worden, kan ik 6e worden, maar nou komt die. Het Kan ook niet. Het kan Ja, ook niet. maar pak het weekend er eens Nou ja, even bij, jongens. Nee, want maar wacht dat- even. Want ik vind Jereveen verdient het om sowieso de play-offs te halen. Als je de play-offs aan het hellen, dan moet het wel heel raar in. Maar
ik vind Utrecht zit in de lift. Die speelt goed. AZ is weer wat beter ontwunnen. Klaasje komt er weer bij, dat scheelt. Ik denk dat Sparta er dan wel uitvalt. Maar AZ Twente krijgt is te natuurlijk goed, Twente is te goed, enorm denk te dek ik. zetten. NEC is te goed. Dus dan gaat het eigenlijk een beetje aast in die play-offs, denk ik, tussen Utrecht, Heerenveen. Ja, dan komt er nog een van die ploegen, zoals AZ of Ajax, komt erbij. En Grace, die vierde keer. Ik vind een Grace erg goed. Dus ik denk eigenlijk dat er straks 4 ploegen in de play-offs komen die alle 4 liqueren gewoon kunnen binnen. Ja, maar als je 5e wordt, dan kom je gelijk rechtstreeks in de tweede voorronde van de Europa League. Nee. Maar ja, wat was toch saai? Je moet echt net je eigen sluiten voor wat er onder je zit inderdaad. Want dat is maar 3 punten. Mijn plak, het zie je een overleuk. Ja. Dus dat zit er nog best dicht op. En wat we Jerk wel benamen, Jervin speelt nog wedstrijden in teams die het echt nog ergens voor spelen. Ja. NAC Breda dat hem nog handhaven je mat. Telstar net meer. Fortuna, Volendam inderdaad. Het ben nog wel. En ja, wat we Jerk wil zijn, je zult wel vaak in zo'n laatste fase de meest onwaarschijnlijke uitslagen voorbij komen. Zeker. Dus het is net zo dat Jervin de Polonaise al rinnen kan. Nee, Maar toch hoe- het Roelof Juste, die trainer interviewt. En de vraag wie hield niet van, ik neem een club. En waar eindigt er dan heger? Heerenveen of die club? Nou, even Jerry, jongens. Robin Veldman. Jij moet kiezen en we komen er niet op terug. Heerenveen of Sparta? Heerenveen. Heerenveen of Utrecht? Heerenveen. Heerenveen of AZ? Heerenveen. Heerenveen of Ajax? Ja, met bravoure Heerenveen. Gaan we Europa in? We gaan ons best doen. Ja, doorstoot het op de season. We gaan in Europa in. Nee, dat zal ik sowieso net aan. Maar nee, ik vind het mooi wat hij zei. Ik ben het wel mee eens. Ja, Maar doorstoot het wel de season, hè? We gaan nu ik heb het begin van het seizoen al staan. Op het begin van het seizoen is het een beetje onderhand. Nee. Ja, nee, dat wie maar Ja? bij. Ja, Begin van het seizoen? Begin van het seizoen. Het Ja. we gaan total maken, dus dat kan je toch wel een keer weer omvinden. Ja. Was dat opportunistisch? Ja. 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 Maar goed, als je nou zegt, hè, hoe relatief makkelijk je hem eigenlijk Heracles Almelo aan de kant zetten. Dan is er nog alles aan die om het toch een beetje spannend te maken. maar hoe als je hem juist het voetbal, dat zeg ik gewoon echt wel heel goed uit. Ja, vind ik, ja. Ja. Al weekend toch? Ja, Jervin nee, maar- speelt het echt goed. Ja, maar het die mij zelfs een beetje denken onder de periode onder Gert-Jan Verbeek. Ja. Het wie Dat stond frivol. in Joggen Nults in Heracles. Nee, nou ja, ik zie het juist Nijstij. Ja. En nou die het wordt een jongen, Ja. het wordt een jongen. Nou ja, dat wie een beetje druk, Maar maar expected goals, dat die vol met dik boven de 4 of zo. Dus die ik samen kind. Nou ja, als het zij Sani winnen, wie net raar was. Dat simpel is het natuurlijk gewoon. Ja. En dan is Joggen Nul zeer opportunistisch. Maar oerstapjes, hakbaltjes, het wie gewoon heel erg leuk om uit te zien. Echt een goede ploeg. Opbouwend hij maakt het dan niet fout, maar ik zie 1 keer te zeggen, waar ik hoor het nog even op de perstribune. Zo'n paasje tussen 12 onvallers van Heracles in op. Ik denk van overleving nummer op wie trouwens. Nou, dat is wel heel erg lekker dat je die durf hebben in de opbouw. Maar een voetballende keeper als Ben Klaverboer. Want ik denk dat een heel soort. In Friesland denk ik dat wel mij valt, maar ik denk dat landelijk nog wel een beetje naar die jongen wordt als die misschien wat wijfelende keeper in de opbouw. Maar als Jost, wat er uiteindelijk alweer, hoe vaak het misrint, nou dat is echt haast op 1 hand te tellen. Net eens op 1 hand te tellen. En dat het echt valikant misgeeft helemaal net. Dus dat is een enorm wapen, denk ik, dat ze dat nou in die opbouw hebben. We trots een linie oerslaan en daarna lekker trofvoetballen kunnen. Ja, dat was ik verplicht, toch? Terug Robin Veldman. Door Mast gewoon zou opbouwen. Nou ja, verplicht. Uiteindelijk leidt die keuze bij mij. En dat werd ik natuurlijk aanjong. Maar net alleen nog door de trainers, maar ik door de spelers om die heen. Ik heb het met Joris zoveel vaker hoor. Maar Marcus, die jou ik gewoon aan van, hey, speel je die bal niet. Dit is gewoon een kracht van ons. En nou is het gewoon zichtbaar in resultaat en in de rendement als in dat we aanval creëren. Dus, Ja, en was dan het liefst gewoon meerdere linies oerslaan? Want leven net naar de backs. Nou ja, als er echt ruimte leidt, dan ken dat ik. Ja, en ik denk dat we hele vaardige backs hebben. Maar tot de as, mijn spelers zoals Joris en zo ben we wel echt goed in, vind ik. Ja. Ja, Maar best ik meer zelfs verzekeren als in oktober, november is maar. Ja, absoluut. Ja, ik weet niet of zelfverzekerd het juiste wit is, maar de komsten dan krijg ik op en dan en dat snappen jongens om die heen en ik van groei er lekker in en dan zie ik het volle eerder direct. Met de lange bal. En nou, ik wat meer vanuit het kwartenspel en dat kennen we gewoon goed. Dus dat klopt, ja.
Ik vind het mooi dat Wol de technische staf er vertrouwen in houden had. Want er is natuurlijk een fase gehad dat het misschien nog wat meer onwennig weer. Hier rond tafel Geert Rekelo op. Maar Jereveen misschien op het er weer inzetten of Bakker. Maar dan had je als technische staf kiezen voor een jonge keeper. Dan weet je, dat gaat ook wel eens mis. Dat je dan het vertrouwen horen in Bernd. Dan wordt dat uiteindelijk belenen, denk ik. En dat is wel mooi om te zien. Dat nou ik, net alleen nog in het voetbal. Maar ik in de reddingen challenge in Excelsior uit om er wat te nemen in die mannen. Dat vertrouwen ik echt belenen wordt. Maar viel zelf ook dat meer vertrouwen krijgt? Of dat vertrouwen hield die het hoorn heeft? Nou, sinds ik op ben gegooid heb ik net het gevoel aan dat vertrouwen van de spelers om je heen of de staf oud het norm of wat dan ik. Dus ja, dat klopt wel. Ja. Ja, dat is gewoon, soms moet je gewoon leergeld betalen omdat je kiezen voor een relatief onervaren doelman. Ja, toch? Dat denk ik wel. Maar dat is wel moedig, want je kan ook zwichten onder de druk van fans, van media, van spelers. Maar gewoon vasthouden aan je visie, onder de kar die je makken ha. En ik geloof erin dat altijd uiteindelijk beleren wordt. Ja, wat mij vooral opvalt, Roelof, is dat Jereveen het laatste jaar lieten ze vaak punten lezen in de ploegen die wat leger op een ranglist zien. Dat gebeurt dit seizoen helemaal niet. Nee, dat is echt een enorme winst. Ik denk dat de switch van Johan Hansma die erbij kwam is in combinatie met Robin Veldman en daarmee het onloeken van gewoon spelers dat die mentaliteit wel wat verloren is, verbeterd is daarin. Wat voor mentaliteit? Ja, dat dit een gretige groep is, dat het maatje van fouten minder gauw voorkomt. Het is nou ook money time, hè? Mooi. Hoeveel has betellen kregen om deze erin te fietsen? Wat is dat helemaal niet, hè? Nou, dan gaat het er nou echt om. Dan gaat het er echt om. Dick Lukien zei het, hè? Maar Bernd, want hoe is het bijvoorbeeld voor die? Want juster, ik had de wedstrijd zelfs ik zien, dan komt 1-0 achter. Nou, we zullen net hoe dat dan kan. Maar dan komt 1-0 achter. Maar ik hou oprecht geen seconde het idee van dit kan wel eens helemaal misgaan. Ik dacht, dan we het nou voor jou in 4 in steeds van voor jou 4-0. Hoe is dat voor Jim als selectie? Dat je gewoon zo'n soort vertrouwen hebt, denk het komt wel goed. Ja, heerlijk. Ja, ja, ken ik heel makkelijk antwoord op. Ja, ik maak vanzelfs ik die fout natuurlijk. Maar ik heb net heel erg het gevoel van oei, dit nou kom in die penarie of wat dan ik. En ik denk dat niemand dat echt heel erg hier. Dus het is gewoon heerlijk om in een ploeg te zitten, die gewoon een volle kwaliteit en vertrouwen heeft. Ja. En waar zit hem dat in? Want het is onverzettelijk eigenlijk. Daar is het echt idee, wij winnen gewoon de wedstrijd. Zo simpel is het. Waar zit hem dat in? Kwaliteiten? Ja, uiteindelijk zit ik lekker in de flow. Dus daar heb ik bewezen aan diezelfde dat is het kerst. Door middel van resultaten. Ik denk dat het hem daar vooral in zit. Ja, in de tijd dat Foppe de Haan nog trainde wie, toen is hij geboren. Maar dan kwam RKC visite en dan wist je van tevoren, dit wint Jereveen maar 4-0. En dat gebeurde dan eigenlijk heel erg vaak. Ja. En dat gevoel heb ik nou soms, dat ik juist in elk geval werd. Nou, maar in dit geval had ik wel maar de stand te krijgen, want we gewoon een wattenstuin van Jereveen zo nou en dan. Maar het nieuwsgierige wordt nou natuurlijk komen te snijden, kwartier 4 van AZ Jereveen. Dat is rete interessant. En alleen nog van de ranglijst en van het einde van het seizoen. Maar ik had Jereveen een meertekin. Mooi een ploeg die toch wel een flink wat meer budget had. In principe dan ik dus de betere spelers hebben had. Maar is dat zet het team maar eens in elkaar. Ik denk dat de AZ op de meeste positie wel krijgt een wat betere voetballer had dan Jereveen. Behalve op goal. Ja, over zo doen. Ja. Zie je net bij Jong Oranje en Bernd wel. Dus, zo is het. Nou ja, ik hier Noppert vregen. Van welke keeper is beter? Hij is pensioen misschien. Ik heb een liedje voorbij zien komen. Dan moet hij kiezen tussen een Klaverboer of Tom de Graaf. En bijvoorbeeld zien concurrent bij Jong Oranje. Maar dan wist verbaasd de antwoorden van Noppert. Nou, en kijk, van Veldman dat hij Jereveen spaart, dat hij dan voor Jereveen kiest. Dat is toch vrij logisch al, hè? Dat was nou kijk alsof het een hele domme vraag waren. Nou, dom net, want domme vragen bestaan net. Maar ik vond het wel vrij iepend warren. Nee, maar is jouw Klaverboer of het wie waarschijnlijk leuk bedoeld. Ja, dat sluit ik net uit. Nee, nou ja, maar dus hij is toch hoe hij zit te twijfelen hoe Jereveen of Ajax. Ja. Nou, dus daarvoor is logisch, alleen dat die opbouw gaat naar Jereveen Ajax daar. Dat had ik dus ik die in mijn Noppert bij Klaverboer of Oenerstal. Of Klaverboer of Vaassen. Ja, dat is Jos Noppert. Ik denk naar twijfelen. Wie is er nou eigenlijk beter? En dat is natuurlijk wel redelijk interessant. Dus fucking goede vragen van mij. Ja, heel erg goed. Veldman, die zwaar er in elk geval. Nee.
Zal leuk wie nou ik weer net. Maar Veldman zwaagt er in elk geval wel voor dat Heerenveen weer mij zelfvertrouwen voetballt. En dat de supporters ik weer gruts binnen. En Vlien Dieke zei dus dan nog dat er voorzichtige interesse wie vanuit het boeteloon van Robin Veldman. En nou zeg ik dat zelfs AZ informeert hier. Ja, maar dat is voorzichtig informeerd, maar verder net Jet. Niks concreets, niks. En ik heb net het idee dat echt serieus worden gaat. Dus gewoon Takkem hier, waar mij er gewoon vanuit gaan. Veldman is gewoon Takkem hier, trainer van SC Heerenveen. Zo, dat hangt er al die vanaf wat er komt. Zoals een Club Brugge komt, is in Hartbrug of een Anderlecht. Waar Alfred Schreuder trouwens misschien nog heen. Misschien wel maar Edwin de Graaf trouwens van Cambuur. Misschien moet even erop omkomen. Maar zo, als zo'n club komt, die verdienen het. Hij heeft in de derde aan zijn dubbelen of het twaardubbelen. En er zit nog een keer een topclub in een competitie als België. Ja, kun je natuurlijk geen nee zeggen. Maar de vraag is of zo'n club komt. En dat is AZ net, denk ik. En dan kun je kiezen tussen wel iets meer verdien je. En lietse sportieve stapmaatje. Of blauwe bij de club waar die leefde is. En West waar die gezin bij in de buurt ween kist. Ja, dan denk ik dat Veldman wel een beetje van het laatste kiest op dit stuit. Veldman wacht op een topclub en dus het er nee-signtje in AZ. Dat brood een beetje uit die woorden. Willem, hoe wie het in Venlo? Het wie schrikbarend die 3-0. Dat is schande. De fly weer overigens wel heel lekker. En ik heb begrepen dat Gert-Jan Verbeek ooit een keer ik bij VVV op de site ging en de soysticken Nou, dat is wel een beetje wat dreun, maar het trein is zeker. Ja, dus dat inderdaad. Maar ik ga me er net om wegen, want ik wie wat letter, want files en dingen. En het wie een drama, het wie een ongelukbad bij Nijmegen. Maar nee, het wie uiteindelijk net echt al te best. Nee. Ik viel hem een beetje zielig. Het waaide, jongen. Wat wel heel mooi is, de cool. Ja, die is cool. Fantastisch. Hè? Echt wat een stadion is dat. spelen. Ja, ik heb het 2 keer dit seizoen Ja, voor de spelen. beker, hè? Het veld weer wel schrikbaar. Ja, dat is wel zeker. Maar ja, het is wel een uniek stadion, ja zeker. Het stadion, wij Is zien dat dan leuk, ja, dat met die trap naar onder het arena? Dat is het toch Ik ben eigenlijk? wel extra meters, hè. Ja, Ben voor de keeper heel dol, ja. ja. Maar goed, Henk de Jong... Dus die bosken en saai, jongens, dat prachtig. Ja, Mooi. maar Henk de Jong zei, doet hij hier ziet Olaf Wiekelien nog van begin van het kampioenschap. Ja. Nou ja, laten we even hier, want hij heeft hem interviewd, wat hij er nou eens uit. Den Haag is een hele stabiele, geroutineerde club, hè? Een geroutineerde ploeg. Het gaat u om uw supporters en uzelf. Uzelf vermijdt je, uw supporters vermijdt je. Dat is hier van levensbelang bij deze club. Daar doen wij het voor. Dat is de komende 4 wedstrijden nog het doel. Het kampioenschap, dat is er eigenlijk dat echt meer. Nou, ik vind dat belangrijk. Hè? Wat wij presteerd hebben, dat wij 4 wedstrijden voor het einde promoveerd binnen. Maar zo'n jonge ploeg die wij hebben, is echt een wereldprestatie. En iedereen weet dat ik wel. Hè? En dan maar wij zien, oké, hoe kunnen we die meesten tevreden houden? Dat vind ik belangrijker dan kampioen worden. Ja, want je mag nou dus nog 4 wedstrijden voetballen, die gaan helemaal nergens meer rond. Des Keizers baard nemen ze dat. Ja, komende vreed moois naar Den Bosch. Leuk. Daarna nog een keer naar de Graafschap. 5 en wat 12 mooie stadions. Ja, Vijverberg. Maar goed, En nog 2 wedstrijden. Maar Den Bosch, dat doe ik net van je de wel. laatste wedstrijd zie je dan intekent van het afski van Henk de Jong vanzelfs. Want er zullen wel spandoeken komen. Dat is Vitesse thuis, 1 april. Maar voor de rest, ja, het wordt net al te best. Maar sterker nog, als Cambuur het verliest en ADO Den Haag wint, dan is ADO Den Haag officieel kampioen. Dus dan is dat ik hoor. Maar voor de rest denk ik dat het inderdaad wel gewoon ADO op 1 en Cambuur op 12 wordt. Ja, maar begin augustus, dan begint de competitie weer. Dat is over 4 maand. Pas over 4 maand speelt het Cambuur weer een wedstrijd die het ergens om gaat. Ja, ik ben ook wel benieuwd hoe ze dat daarnaast het was zullen. Want ja, de Eredivisie gaat terug ont, ik leeuw Sontje maaien. Dan binnen nog play-offs. Dus eigenlijk ont er maar 1 maaien. Maar Cambuur is eind april al klaar. Dus wat doe je met die spelers? Trainen je nog 3 weken terug? Want er was een hele lange simmerstop. Ik denk net dat dat de bedoeling is. Of beginnen ze misschien wel jaren? Ja, geen idee. Ik ben wel benieuwd hoe Wat ze nog dat doen. wel mooi weer, want ik vreeg Henk de Jong dus ik, ja, wat dost dan de komende 4 wedstrijden? Want dat dost het eigenlijk nergens meer voor. En toen zei hij, nou, ik heb maar de selectie er ook al aan. En ik hier promotie skilt, dat had ze kregen bij de promotie. Die ik op tafel dels heb bij de wedstrijdbespreking, mooi in de lucht. En toen zei hij, ja, hij skient nou mooi, hij glimt het. En we moeten hem net zwargen. Toen zette hem in skaat, dat er een skaat doorheen komt door dit mooie priesje, dat we wonen dit hier. Maar toen hier een probleem, want Isham Ferra, Ismail Baouf en Etan Abkakou, die praten geen enkel wat Engels. Die zien hem om van waar we toe. Bouw van beetje. Bouw van heel iets beetje. Dus toen vreeg hij om Diemes, ja, wat is dan shine of wat is dan skine in het Engels? En toen zei Diemes, nou dat is shine. Dus toen zette hem weer op Nijdel voor die Franse spelers. Toen zei er shine, no shine. Toen helm dus in skaat. Dus dat is een beetje het verhaal wat het nog commercieel de komende 4 wedstrijden. Ja, voor 1 april dan moeten de clubs altijd weten dat die oorredende contracten, dat die dan formeel op zijn worden. Nou, bij Heerenveen wie er eigenlijk net zo volle nijs, hè, want Van Axel Dongen gaat weer om naar Ajax en Lasse Nordas gaat naar Luton en dat is het dan wel. Nou ja, die worden hier. Dus als die front hier bij
Ajax of Luther spelen, dat weten we net. Maar die in elk geval wel waarom naar de huidige werkjouwer. Ja, in eerste instantie. Ja, maar als je van Frank Gedongen verzin het Safvolle, dat jij er vindt dat absoluut net betellen kan. Alleen nog de vraag is, want hij is nog steeds net fit. Was ik net wollen, toch? Vreet toch Frank Gedongen net? Nee. Volgens mij, ik ken maar over traint elke dag maar. Volgens mij is Frank Gedongen, mits fit, een van de beste spelers van de selectie voor Heerenveen. Ja, dat is wel moeilijk te sissen op basis van training natuurlijk. Want dat bloedt iets oors dan wedstrijden, vind ik. Maar hoe zijn kwaliteit, hoe we het net dienst hebben, dat als het liedse partijtjes is of zo, dan... Maar in een partij scoort hij vaak op die? Ja, bij mij dan wat minder, maar... Die bakken wel. Wel oplopen, ja. Nee, maar als hij bij wijze van 2 man hem dekken, dan wordt nog steeds hem de bal zeg maar. Dus hij komt er altijd wel onder wij. Het is gewoon een hele goede voetballer, ja, absoluut. Ja, alleen nog hij is te vaak blesseerd. Ja, dat is gewoon heel spijtig. Ja, precies. En dus gaat hij weer waarom in eerste instantie. Nou, ik wil eigenlijk alleen nog maar steeds bij Heerenveen verhoord en eigenlijk net zo volle. Nou, Loras is natuurlijk nog wel interessant, omdat hij rendeert natuurlijk enorm goed bij Heerenveen. Alleen ja, die had ik een salaris wat, rond 1 miljoen luidt of staat, denk ik. En Heerenveen vertelt het een stuk minder dan dat. Dus dat is net realistisch. Maar de vraag is wel of je misschien inlevert die wol of dat er toch iets mogelijk is. Maar ik denk dat er dan wel een suikerroompje bij maat. Ja, maar hij doet het in dat geval uitstekend. Ja. Hij doet het echt heel goed. Ja, lid echt gewoon de ploeg echt beter voetballen. Ja. Ja. Dan bij Cambuur is er natuurlijk wel het in en oren verloren. Want Tony Jonker, Remco Balk, Tony Rulke en Kian Visser, die zorgen we takken hier net meer bij waarom. Klopt. Maar nou zeg ik wel dat er misschien bij Remco Balk nou toch nog een iepening is. Ja, die had toch even te kennen jongen in de wandelgongen. Dat weer dan ik in de keier gongen van ja, misschien wil ik toch nog wel wat bloeien. Dan zulde maar de night-trainer om tafel matten van wil je nou verder. Maar ik vreeg me jou, want hij zei het al van nou begin van het hier. Ik wil graag naar Boeteland en nou komt het grote moment supreme daar. En zijn contract is dus ik net luchten. En dan zei hij ja, misschien toch wel. Dus ik vind het een beetje... Misschien is het ik wel dat hij denkt van komt die Boetelandse club dat wel. een beetje, dat bedoel ik een beetje. Ja, goed. En dan nog even zo Mark Diemers. Ja. Die kist ook goed. Dat zo? Ja, je bent een kameraad van mijn koor. Die had een aanbieding kregen om voor 2 jaar bij te tekenen, heb ik ergens lezen. Ja, dat is fake nieuws. Dat is fake nieuws. Want hij had deze week peteer met Cambuur, met de nijtrainer. En pas dan zal hij die aanbieding krijgen. Dus die had hij nog net kregen. Dus we hopen dat, we ze volgende week een mandje of zo, dat er misschien wat uit te melden valt. Oké. Willekeurig moment. Nee, dat is wel leuk, want waar hebben wij volgende week aan tafel? Dat zal Mark Diemers wezen. Ja, natuurlijk. Ja, Mark Diemers. Dat is Wat is zeker. toch eigenlijk bij Cambuur bent? Wat ik ermee heb. Net hoe volle. Wat was er op chin? Heel volle. Nee. Ik vind het mooi dat ze terug binnen. Dat wel. Ja. Daar gaat natuurlijk die derby nog net meemaken in het eerste, maar bij die Ik heb op de jeugdvol. bank zitten. Dat wie in het oude stadion. Toen maak Sarawi de leuk twa. Oh ja. Wie uit. Ja, toen zie je het op een bank. Toen ziet ik op de bank wie een van de eerste wedstrijden. Ja. Wie die keer dat je mij een blindeer of een orenbus moesten en een hele speciale route door de ster, toch? Ja, dat wie wel. Ja, klopt. Dat wie wel uniek, ja. Ja. Maar dan besto dus, toen wie dus de 8. Nee, zegt de Sontje. Ja. Section Sontje. En hoe is het dan om... Ja, dan ga je naar de derby en dan mij blindeerde Ruten, wat ander krijgt kerst. Ja, hoe is dat om dat mij te maken als jonge die het onder het begin zit van zijn carrière? Ja, geweldig. En daarom zorg ik heel erg uit naar de wedstrijd van volgend seizoen. Omdat ik dus op die manier aan mij heb maken. Ja, en waar Jos dan het meest naar uit? De rivaliteit? Ja, gewoon de beleving omheen. En dat viel ik zelf natuurlijk als supporter van Heerenveen. Dus daar zorg ik heel erg naar uit. Ja, nou goed, nou ook goed opletten, want er komt nou een onderdeel. Het is alweer even lien. Maar de vraag van Gerald, is dat onderdeel? Nee. Gerald van der Belt zit in de directie bij Cambuur. Okay. Zit in de directie. Hij is nou adviseur en heeft altijd een quizvraag. Okay. Dat is wel grappig, want hij vertelde mij een verhaal. Hij had voetballen bij PEC Zwolle. Hij had 140 wedstrijden spelen. Ik nog 24 doelpunten maken. Mm-hmm. Maar hij is een leefhouwer en hij had... daarna had hij echt nog wel voetbal op leger niveau. Eerst nog bij Flevo Boys, maar later echt nog op nog leger niveau, derde klas of zo. Maar wel bij jongens, met alle jaar ondervinding in het betellen voetbal. En toen hingen ze hunzelf alle jaar bijnamen doen. En de voornamen wie dan wel goed, maar dat wie dan bijvoorbeeld even Simon Droeftoeter of Henk Ballenknijper, Erik Hangzak. Ja, en om het journalistiek een beetje rond te krijgen, heb ik ook vregen wat wie dan zien bijnamen van Gerald. Gerald, zwaar geschapen, zei hij. En toen hingen ze een kampioenswedstrijd en toen toch de lokale radio toch dat het misschien wel een goed idee was om daar dan echt verslag van te doen van die wedstrijd. Maar goed,
Van der Belt vertelde dus elke keer als zij steeds maar een beetje bij de zietlijnen wien. En dan jedden ze die commentator, die radiocommentator. Nou, dan lijst ze werkelijk krom van het lightje. Want dan voelen ze hartstikke groen. Want dan wie je gewoon echt droeftoeter. Speelt de bal naar ballenknijper. Oh, wat een goal van Zwageschapen. Nou goed, lang verhaal kort. Jongens, staat er maar in. Bijwezen, man. Ja, hier is bijwezen. Hier is Slecht bijwezen. verhaal. Van Gerald. Hij is veel te moeilijk. Maar wellicht de vraag van Gerald van den Bijl. Nou Gerald, daar ben ik weer. Hest er nog in? Jazeker. Nou, hij is wel weer te dreig wezen. Nou, het wordt bij tijd bij jullie om door te selecteren, want zo moeilijk zijn ze echt niet, hoor. Nou, kom maar op. Nou, zoals je weet, althans ga ik vanuit dat jullie dat weten, is Cambuur dit seizoen weer gepromoveerd. Dat is de 5e keer dat we naar de Eredivisie promoveren. De vorige 4 keer is het niet gelukt om de openingswedstrijd in de Eredivisie te winnen. 4 keer gespeeld, 3 keer gelijk, 1 keer verloren. De eerste wedstrijd 92, Go Ahead Eagles uit. 1-1, doelpuntmaker Jan Bruin. Eerste goal in de Eredivisie voor Cambuur. Tweede wedstrijd was thuis tegen PSV 1-1, mooi resultaat. De derde wedstrijd was Cambuur NAC 0-0. In 2013 was dat. En in 2021 speelden we tegen Groningen thuis, verloren we helaas met 1-2. Dus niet 1 keer weten te winnen. Dus we gaan nu een nieuwe poging wagen om toch de debuutwedstrijd te winnen. De wedstrijd tegen PSV, de eerste wedstrijd van het seizoen in 1998, was natuurlijk een bijzonder moment. 1-1 tegen PSV, het grote PSV, met Luc Diniz, die topscorer werd. Van Nistelrooy, die 1 en 2 werden in de topscorersranglijst. En wij haalden met Gert Kruijs als trainer van Cambuur, pakten we een punt in de openingswedstrijd. Dan nu de vraag voor de mensen in de studio. Gert Kruijs was de trainer van Cambuur. Wie was de trainer van PSV? Nou jongens, steeds maar. De V is dat on een tafel met trein van een fjouwer op dat stuit nog in de luis hier. Dat is En Bernd wie er dan net hier? Dat is PSV-supporter, ja. Wat wie het hier? Ik denk Hokker hier weer? Gerrits. Gerrits? Nee, dat ging net goed rekenen. Wie wel een boetelander? Nou, dan maak je het wel heel makkelijk. Bobby Robson. Bobby Robson. Nee, Sir Bobby Robson. Ja, Sir hij leeft Robson. niet meer. Nee. Jongens, we moeten het even hebben hoe de... Dat is geen idee, hè? Nee, Is Bobby Robson wel? nee, ik net. Nee. Andries Noppert? Ja, die wel, hè? Maar daar wil ik het even over hebben. De wisselwerking en, tussen Dij en Andries Noppert. Want hoe wie het voor Dij, dus er bij de eerste selectiekamst. En dan gist voor het eerst echt trainen met Andries Noppert. Toch de WK-keeper van Qatar. Hoe wie dat voor Dij als jongen? Nou ja, toen hij... ik begon mij te trainen, toen kwam hij dus ik bij Heerenveen. Dus toen wie het nog net de WK-keeper. Maar het wie voor zeg maar een hele goede keeper was. Om eerlijk te wezen, wel enorm naar opzegst. En toen kwam dat hier natuurlijk er nog bij op. Dat hij alles pakte? Ja, dat weer fantastisch. En daar heb ik mijn smacht naar zitten te zien. Ja, en dan komt hij weer waarom uit Qatar. En dan heet hij dan ook hoe wat hij al je beleefd heeft daar op het WK. Jawel, maar dat wil iedereen natuurlijk weten. Dus heb ik hem net enorm lastig gevallen. Dus nee, ja. Nee, maar dat is wel iets was het ook graag worst. Een WK. Ja, dat is zo fantastisch wezen. Ja, dat is wel het ultieme. Ja, zeker. En aan het begin van dit seizoen wie in de rol nog omdraait. Door wie de Sto, de tweede doelman. En wie Andries nog de eerste doelman. Ja. Hoe heeft Sto ervoor zorgen dat Veldman net langer om die hinnenkoe? Ik denk dat ik een goede voorbereiding heb draait. En we hebben nog een aantal oefenwedstrijden spelen. Gedurende, dus toen het seizoen al begon weer. En dat heb ik volgens mij allemaal gewoon naar behoren dienen. Of wel echt goed. Ja. Is dan ook flink teleurgesteld dat Veldman van Noppert keer in eerste instantie? Ja, om eerlijk te wezen, wel wat, ja, zeker. Ja, dat is wel het gevoel dat het dicht in ans is. En uiteindelijk respecteer ik natuurlijk die keuze. En dus kijk ik me dan gewoon naar mijn rol. Maar wie wel eventjes wat teleurstelling, ja. Dat was het moment dat ik dacht, Klaverboer gaat dit hier het waan. Of in elk geval, of misschien zelfs wel begin. Wie op het veld van de Veluwe Boys in Charleroi. Toen hooster een peerbal uit. Ja. Is je dat nog herinneren? Wie echt 3 of 4 herinneren. Ik denk, hoe haast hem eruit hellen? Ja, klopt. Nou ja, dat kon lekker. Ja, zeker. Ja. Ik zie dat meer in Engeland, om eerlijk te wezen. Middlesbrough. Toen ik die wedstrijd mocht spelen. QPR, ja.
Ja, maar van uiteindelijk dan kan Robin Veldman dus net meer om die hinnen. En dat maakt voor Andries dan weer een enorme teleurstelling west haar. Dat Andries Noppert op de bank komt te zitten. Ja. Maar elke niet in soort eigenlijk dat Andries daar heel goed mee omgeeft, hè? Op de club. Dat viel je. Dus als je praat natuurlijk on the record op de microfoon om maar meestal, maar je praat daarnaast ik wel eens wat mijn meestal. En dan jij je soms wel eens wat oors dan dat het daadwerkelijk op een microfoon saai wordt. En bij hem is dat in dit geval positief. Want dan zitten ze al hier, of het nou gaat om band of om de trainer of de keeperstrainer of oorjongens in de groep. Ja, hij is niet aan het muiten. Nee, hij is juist heel positief. Sterker nog, ik heb zelfs wel het idee, dat had ik wel eens jet, dat er een soort van last van hem aankwam is, werd toch weer wat, een soort van wat plezierig in de groep is. Lid wel duidelijk wijzen, hij wil absoluut voetballen. Hè, dat roept ik. Alleen nog, ja. Dat past ook gewoon bij het karakter, toch? Zouden we hem kennen, maar al. Dat staat hij zelf in. Een zit gewoon in mijn leuke karakter. vent. En net Ian inderdaad die stennis kopt. Of die het band pleegt. Of die... Oh. Ja, dat wel. Plegen die de goeie zijn. Ja, wat doet hij dan? Je zei van de voetbalhumor? Het was, ik weet nog wel met Sebawi, toen van vorig jaar weer echt een mooie kerel trouwens. Toen hij zijn voetbalskunde in het IS zetten. Dat is heel grappig. Dus ja, die gewoon een blok IS, die moest oorlgskunde uitzieken. Ja, en dat die Andries die in. Ik geloof dat Andries daar wel betrokken is weer. Ik wil hem net beschuldigen, maar nee, dat is wel mooi. Ja, daar is hij ook wel van. Ja, maar krijg je ook tips van Andries? Helpt hij daar ook? Ja, zeker. Ja. Weer mooi. Nou ja, ik denk, ik ben gewoon goed bevriend met Andries. Dus wij kennen gewoon goed met elkaar. Dat wie toen hij spelen en mocht starten. Toen wie dat ze aan dat ik speel is dat voor mijn gevoel hetzelfde bleun. Dus maar kun je vriend van elkaar wezen en gewoon collega's en concurrenten eigenlijk vooral? Ja, blijkbaar wel. Ja. En ik ken hem moeilijk ik ging na op training. Want als ik die bal bij hem erin therapie op training, dan doet hij hetzelfde bij mij. Weet je wel. Dus daar strik ik net vol aan. En dat was beide gewoon die beste in wedstrijden. En dan is het de keuze aan iemand anders. Dus ja. Ja, nou goed, daar heeft hem weer interviewd, Andries Noppert, Roelof. En nou, laten we eerlijk wezen, hij is echt enthousiast hoe hij hè? Nou, lid hem maar jaren. Ik denk dat het een heel groot compliment naar hem is. Hoe die het doet, hoe die zich ontwikkelt. En dat hij een mooie toekomst voor zich heeft. Want dat wil ik net doen. Maar is hij al touw aan een stap deze zomer? Als mij persoonlijk vragen is, dan zoeken naar de raad van option. En denk ik persoonlijk dat hij de kleur voor is. Alleen is het verstandig, dat weet ik net. Maar als just hoe hij zich als een spons opzogen dit seizoen. Leergierig, ja. Die mooie woorden. Ja, daar zit ik er absoluut net doorheen. En volgens mij het mooiste voorbeeld speelt het nou al in Engeland. Roefs. Juist, daar zien misschien een twijfels bij. Alleen die speelt tegen de pon nou ik al van het dak uit. En ik ben ervan overtuigd dat band dat dit kan als dat dit seizoen just. Laten we net hopen voor Heerenveen, want die kan er nou nog mooi van genieten. Alleen van de andere kant kan het goed voor de portemonnee wijzen. Ja, dat zei het Andries Noppert. Ja, hij zei het leergierig, maar wat has dit seizoen nou het meeste leerd? Nee, Andries zei Spoenske. Ja, Spoenske. Hij zei het heel mooi. Maar wat has leerd? Dat moet je nog even voorlezen. Dat hij zei het, los van dit stukje, list bent 2 keer iets nice van en daar de 2 keer ken je het. Hoe kan dat? Ja, dat vind ik net zo. Het gebeurt gewoon. Maar dan wie die vraag van bent. Ja, maar dat is vaker samen. Maar wat has dit seizoen benamelijk leerd? Wat is nou echt een soort van, dit heb ik leerd dit hier? Een heleboel natuurlijk. Maar, het belangrijkste? Ik denk, no spelers onder weerstand. Dus ik kom volle meer bij Shen. Dat is in een vol stadion spelen en zo. En om dan nog gewoon die eigen ding te bloeien aan. Wat ik denk ik best wel aardig heb die vanuit het begin. Maar gewoon dat ervaren. Ik denk dat het het belangrijkste voor mij is best. Ja. Ja. En wat Andries nou zei van hij vindt dus dat totaal best onder stap hegerop. Hoe zou je dat zelf zien, jongen? Nou ja, ik koester enorm wat ik hier bij de club heb nou. En het is een geweldig niveau en een heel mooi podium waar ik nog gewoon heel veel stappen kan maken. Ja, mm-hmm. Zorg ik ernaar. En ja, als er wat op jou komt, dan zorg ik dat dan wel. Ja. Wat is eigenlijk die favoriete competitie? Ik denk de mooiste competitie is wel de Premier League uiteindelijk. Ja, dus dat is misschien wel een doel Westo ooit naar Tavost. Dat zou prachtig zijn, ja. Ja, want kreeg naar dit stukje van Noppert, zag ik Premier League my belly. En toen begon Noppert te stralen. En dan kwam
Premier League, maar zeker met Ben Belly. Dus dat zit ik al, dat stikje in, dat daar hebben dus ik wil horen dat een gedroomde competitie is. Ja, ik denk het wel. Maar ik denk dat bijna elke voetballer dat wel vindt dat gewoon het grootste podium is momenteel qua competitie. Ja. Ik ben net, Bernd nog een stukje carrièreadvies, Jan? Tuurlijk. Ik zou zeggen, gewoon nog lekker hier in de Eredivisie keeper, die wedstrijd mij pakken. Dan heeft nog geen 30 wedstrijden in de Eredivisie spelen. Nee. Kijk, trouwens. Kijk, volgens mij Ze is nou ongeveer op de grens inderdaad. Die play-off van vorig jaar zit er natuurlijk nog bij. Gewoon nog een ier, net te betiert. Want dan Roefs is natuurlijk een voorbeeld wat perfect uitpakt. Maar dan kon ze zagrut dat het ergens komst. En dat is op het 12e plantenlonen komst. En dat Guinea en Boeten Friesland ooit nog wat van Bernd Klaverboer jet. Gewoon echt voortgaan als de kleer. Dit is een mooi advies. Realistisch. Maar misschien eerst een tussenstap. Maar even zeggen, dat is toch ook... Een tussenstap. Jereveen, gewoon nog een seizoen uitblinken worden en dan een stapmaatje, dan ben je er klaar voor. Maar een beetje help van Noppen erbij. Derby nog een keer mij pakken. Derby mij pakken, tuurlijk. Dat is wel mooi, ja, zeker. Ja, nee, want wat bist je toch Noppet ek zo goed worden zoals het nou bist? Nou, ik denk dat ik... nee, dat denk ik net. Nee? Nee, ja, het is hartstikke fijn om hem te werken. Maar uiteindelijk komt het van mezelf. Dus nee, dat denk ik net. Die eer jou hem net? Nee, dat misschien net. Nee. Ja, jeugdtrainers van die splits en die zijn wel dat er een soort van switchkaam is. En als het veel vies dan was het naar het verstand van die mem. Dat er wel eens een beetje een switchkaam is in hoe de spot onflies. Klopt dat? Ja, misschien wel wat. Maar ik denk dat ik altijd wel gewoon van het huddenwerkje ben West. En dat zit misschien een beetje in me. Dus ja, misschien wat. Ja. Waarom denk je dat die trainers dat zitten, die jeugdtrainers van Nederland? Omdat het klopt. Ja, dat klopt wel. Dat ik huddenwerk en alles. Ja. Nee, maar dat die switch daar een beetje kamer is toen. Oh ja, maar meer beleven van de sport, meer dat trainen. is ik de leeftijd 14, 15. Dat is wat van plezier voetbal is naar serieus en ambitieus. Dus ik snap hem wel, maar ik denk dat het toen vooral vanuit mezelf komt. Ja. We beginnen een aantal joggersvragen, want we binnen natuurlijk weer een aantal vragen binnen Kamer, jongens. En Hans wil weten, als er extra nog herst onder derby, ja, hè, kunnen we gewoon zeggen. Ja, Hans, dat klopt het. En wat is die allermooiste herinnering als supporter onder derby? Nou ja, dus support. Ja, ik zie toen op de bank. Dat vond ik een hele mooie wedstrijd. Maar Sarawi, dat we die krijg nog doen. Toen zie ik op de bank, dus ik wie net helemaal een support. Nee, toen wist al werknimmer. Ja, werknimmer, ja. Nou ja, dan draaien misschien van Aken. Ja, die wie ik heel mooi. Ja, maar dat speelt is gelijk en hij was natuurlijk winnen. Dus dat is wel wat oors. Ja. Maar doe die trein maar Van Aken, Joost van Aken, doe weer eens het Wol supporter. Ja, klopt. En dan zit bij Nieuw-Noord? Nee, toen net. Nee, maar oors wel? Nou, net vers, maar ik heb er wel eens toen, ja. Ja, en dan zie je de juichen van de keepers van Jereveen. Ja, ik wil me vooral voor de goals natuurlijk, dat is juist. Ja. Nee, oké, snap ik. Goed, Marijke zei het, de best uitroepend dat talent van de maand maart, dat weten we. En wat wordt de volgende beker in die carrière? Als de play-offs winst, krijg je dan een beker of trofee? Nee, volgens mij net, hè? Regelen wij. Dan hier ik dat zijn. Ja. Maar goed, dat mag je. Je krijgt de sportcastbeker. Had je hem de play-offs winnen, dan krijg je dan krijg je deze beker met een hoes. Oh ja, helemaal goed. Ik mijn camera en zou dat kan wel in nou praten. Tuurlijk. Maar ik dacht nog, als Jereveen nou Europa ingaat, en dat pompenplet tattoetje, als ik het nou dood of stoot dan ik? Maar doe ze me niet voorrollen, zou je eens Ja, dit vind ik een mooie. Ja, dat doen we dat toch? Doe ik hem onder mijn voet. Nee, doe net op je voorrollen. Op mijn koet of zo, weet ik veel. Dan ga ik in de beloftes op. Nee. Oké. Goed zo. Dit is een meneer die wil graag weten, als misschien net wat meer verwachten hier is van die periode bij Jong Oranje. Ziet ze natuurlijk op de bank, Jong Noorwegen, maar hij heeft wel heel goed keept in de oefeninterlandje in België. Dat klopt wel. Ja, die is er meer van verwachten. Meer verwacht, ik zie net per se heel verwachtingsbetoon, maar ik hier er wel een stuk meer van hoopt. Ja. Wat had reizigertje niet zijn? Want de vorige periode heeft keept die tweede wedstrijd. Ja. En dan denk ik, dan komt ze bij elkaar. Nou ja, toen heeft een hele goede one-on maat. Nou ja, dan keept ze weer. En in een sorry dan dat Tom de Graaf dan weer keept. Maar wat het reizigertje niet zijn?
Ja, ik heb het er net heel erg mee voor mijn liefst met de keeperstrainer natuurlijk. Dan is de keuze blijkbaar op Tom Foon in dit geval. Ja. Is een Ajax-keeper, hè? Zij Foppe de Haan verleden weekend. Wat serieus dan? Wat ken je goed opbouwen? Kind uitstekend opbouwen. Nou ja, goed. Nog een vraag van Johan. Hoe komt het met die contractverlenging? Want hij is hier nou nog 1 jaar. Plus nog een optie. Ja, dus 2 jaar. Eigenlijk nog 2 jaar. Ja, ik hoop dat ze die wel lichten. Ja. Om eerlijk te wezen heb ik daar nog niks. Weet ik daar nog niks van. Nee. Niks uit vanuit de club. Nee, ik altijd nog advies krijgen van Andries Noppert. Heb ik het idee. Ja, dat klopt. Goed zo. Jelle, die vreeg het on Jim, jongens. Andor en Willem. Is Issa Kalon nog een optie voor Takum hier bij Cambuur? Die is op dit stuit aan het herstellen aan een zware knibbelblessure hoorn. Hij is natuurlijk had een skoftsje van een radar Westperi, had in China spelen, had vooral heel goed verzinnen. En dus ik weet eigenlijk net hoe goed hij nog is. Qua speelstijl denk ik dat hij bij Cambuur past. Dat het die jaren periode uitwiest. Maar ik vreeg me had die explosiviteit, hij is wat ouder worden, hij had die slimme blessure hoorn. Had dat nog ze is dat het weer. Dus ik ben een beetje veromhoornd. Oké, vraag van Erik. Roelof, wat kist u eens vertellen over Pierre Duomo? Ja, dat is een speler die op proef komt bij Heerenveen. Ik neem net omdat de Joert al erbij weer, Pierre Duomo. Ik heb hem Joert heel even zien. Oh, dat wel. Hij is hem zien. Hij in de uitlooptraining, maar hij zal net maar de uitlooptraining die hij is volgens mij net veel te best, nee. Nee, hij zal deze week. Maar open eind, zoals Veldman zei. Dat betekent dus dat van beide kanten gewoon bijzonder wordt van wat we door en dan showen we wel altijd die bleven wel. Hij is 21 jaar. Dat is een jeugdinternational van België. Spelen bij Watford de Arroen maar spelen er eigenlijk net. Volgens mij zelfs maar 1 minuut. Ja. En dat is hij is nog geen jeugdinternational meer. Hè? Nee. Hij is 1,88 meter, grote, lange jongen. Dat maakt je net gewoon wel indruk, denk ik. En of je voetballen kan, geen idee. Nee, het schiet een enfant terrible te wijzen. Nou, ik ga wel get dat hij... wat was dat dan? Nou ja, goed, het Engelse voetbalboen is mijn onderzoek uit aanzet. Want hij zoer discriminerende opmerkingen maken tijdens een warming-up bij een wedstrijd van Watford onder de 21. Oh ja? Hij had discriminerend? Ja, en dat, ik weet dat zo daar. Wat vies je daarvan, Roelof? Moet hij zelf laken. Ja. Maar hij speelde net bij Watford. Een beetje door een racisme iets. Hij is voor racisme blijkbaar. Ik weet het dat niet. Dat onderzoek is al rond, toch? Want hij speelde net meer bij Watford. Dus is hij schuldig bevonden? Of, hij is net schuldig. Nee, volgens mij rint dat onderzoek nog. Dat weet ik eigenlijk net. Maar goed. Oh, lekker dan. Als we dat hier op tafel gooien, zodat hij... goed. Maar... het onderzoek is nog erin. Ik vond wel grappig dat op een Wikipedia-pagina staat dat hij bij Mechelen of zo spelen in de jeugd. En dat ze hem vregen van welk shirt recht noemen was. En dat zei hij, ik wil nummer 80 hebben, want daar speelde Ronaldinho op. Dat stuit ik mooi. Dus hij had denk ik wel zelfvertrouwen. Hij had wel zelfvertrouwen. Ik zeg trouwens ook nog in de Griekse media voorbij komen dat Panathinaikos, die had Sagaritis op een korrel. Heeft er wat van mij kregen in de kleedkamer? Nee. Nee? Nee, echt weer niet. Nee. Dat doe je denken nog Filip Djuricic. Ja, maar die speelt er. En ik denk net dat hij misschien een soort leuk wijze nog een keer waarom komt bij Heerenveen. Hebben je bij de helft van Heerenveen Rick. En dat doe je denk gewoon in die deze week Jitje weer. De belangrijkste persoon van Heerenveen wie deze week Jitje. De voetbalmem? Hey, keurig. Nazan Jitje. Oké. Prachtig jongen. Dus ik feliciteer ik even. Dan liet ik even share maar welke spelers zal je nog contact hadden. Wij zijn appjes van Krijs. Van de item van Filip Djuricic. Zij is wel heel belangrijk, hè? Dat is toch net onderschatten belangrijk, toch? Ja, nee, absoluut. Ontzettend warme vrouw. Ja. Bij heel veel jongens. Nou zit Essen, zit geloof ik heel vaak. Of is wennen bij haar. Dus ik denk dat heel veel jongens daar baat bij hebben. Ja, dat is een voetbalmem, hè? Even uitlezen. Ze maken het een lunch, ik altijd voor ontbijt. Ja, Oké. Maar jongens die het van Boeten, Friesland komen, die binnen uit van Hoes bij haar. Ja, ze zaten nog steeds in contact met Ziyech of zulke soort spelen ze. Ja, en nou in dit geval hier dus over Sagaritis. Komt er trouwens uit de jeugdopleiding van Panathinaikos. Het is zoals je voetballen. Maar goed, we weten net hoe serieus dat is. Vrienden weekend trouwens, hier Andor een mystery guest regelen. Ieder in de Safolotiet hebben we een mystery guest. Maar dat groot succes. Ja, dat week een groot mysterie, want we hebben nooit een lijn hoor. Nee. Waar hier is het eigenlijk regelen? Ja, ik dacht het is heel leuk om even te bellen met Jort van der Zanden. Ja, want natuurlijk die is dat international leuk. Natuurlijk van Bonaire, die hier op Paardwest een fantastische wedstrijd speelt in Saint-Martin, 3-0 verlen. Dus ik denk, ja, dat is leuk. Dus ik hier contact met Jort zocht.
Nee, ho. Nee, dat is een Nederlands en een Frans. Ja, dat Dit wie het Frans. Maar ben je dan van die 12 verschillende... Ja, ben ik 12 verschillende teams. oké, Ja, dat ja. moet ook zo hetzelfde wezen. Dus het weer regelen. En ik zei, nou, mandje te morgen hebben we nog even contact. Dan stuur ik daar de gegevens. Hij zei, ja, dat is goed, want mandje, eind van de Moorland, ik heb Schiphol, prima. Dus ik mandje verleden weekend berichtje sturen. Ik zei, nou, Salet, maar is inbellen, dit is de bedoeling. Geen reactie. En het worden maar, en het wie hast. Jalve Twaande, die dat we opnemen zoen. Toen dacht ik weet het net. Nog een keer bellen. Nou, geen reactie. Kleer, wie je dus net in uitsturen, kreeg ik letter op die midje een berichtje van Jort van der Zanden. Sorry voor de miscommunicatie. Het was niet alleen met jullie misgegaan, maar ook met de thuisfront. Want ja, ik had gedacht dat ik maandag thuis zou komen, maar ik kom dinsdag thuis. Dus ja, het was met de opvang ook een beetje misgegaan. Dus ik ben bang dat ik wat goed te maken heb. Maar een bosje blom, zo hij een heel lijn komen. Ja, toch? daarom zeg ik hem dus erin, een bosje blom. Nou, dat wie het Ik wie het eten bij, nou, ik zal het restaurant het nemen, want dat is dan weer reclame. Maar die ziet er vallen bij een blommenzaak. En waar komt er naar buiten? Jort van der Zanden met een bosje rode rozen. En ik denk, Hier is wat goed te maken. Hij hier wat goed te maken. Nou, het kwartje valt. Het is, goed gedaan, Jort. Goed zo, jongens. Dus geen mystery guest wat we Woldwank in de nou bent. is even een speeltje. Ik neem heel die twee keepers. En dan mag Sto zeggen, waar is Sto de beste van? Ja? Oh, dat is wel een leuk idee. inderdaad. Ja, echt. Ja, origineel. Ja, toch? Hartstikke leuk. Thijs Jansen of Aguil Etemadi? Waar is Sto de beste keeper? Ik heb heel verstandig geweest. Ja, Ja, kies ik voor mijn keepers te redden. Aguil Etemadi. Aguil Etemadi of Andries Noppert? Andries. Andries Noppert of Bart Verbruggen? Bart Verbrugge. Bart Verbruggen of Donnarumma? Donnarumma. Donnarumma of Ellison Becker? Donnarumma. Donnarumma of Thibaut Courtois? Courtois. Courtois of Jan Oblak? Ja, dat bloed Courtois, denk ik. Dus, Ja? ik kan het alles wel Courtois of afvinken. Ederson? Courtois. Courtois of Ben Klaverboer? Courtois. Ja, is dat die Fabiot is eigenlijk? Nou, dat is wel de beste keeper momenteel, denk ik. En wat maakt het hem zo goed? Ja, die kerel pakt onwijs volle bal. Die had al zo vaak bewezen op het hoogste podium dat hij gewoon geweldig is. Dus Het is wel weer een paar weken blessure en Galiek verliest Real weer van Mallorca. En je weet er net altijd een verband had, maar het is niet tafelsoes. Hij pakt zo volle, dat is gewoon onwijs knap, ja. Ja, maar is dat vooral de onmogelijke ballen die hij pakt? Josto daar vooral nooit? Of binnen er oren dingen Westo, ek op les, die wij gewone stervelingen, dat die ze in de gaten hebben. Maar dat is zo zoiets van, ja, daarom is die Courtois zo goed. Nee, ik denk vooral gewoon dat hij onwijs volle pakt. Ik denk dat alle keepers op dat niveau qua basis dusdanig goed binnen. Dus daar zal het hem net in zitten. Het zit hem dan echt in de details en de geweldige reddingen. Daar had hij gewoon heel volle van aan. Ja. Ja. Zou ze dat niveau ooit onraadje kennen? Het niveau van Thibaut Courtois? Ja, dat is zo moeilijk te zeggen. Nou. Ik weet net hoe vier ik er van nou zit. Nou, sowieso nou heel erg vier. Maar Ja. Aan de andere kant, we kunnen echt gewoon objectief concluderen dat zo'n liekevolle WK-wedstrijden spelen als Donnarumma. Dus ja, dat is weer. prima statistiekje, toch? Ja, precies. Ja. En de overeenkomst kunnen doen Donnarumma en Andries Noppert. Overeenkomst? Ja. Bij de Holland toch? Dat zou het zijn. Nee, die allebei net naar de WK. Ja. Nee, die net naar de WK. Nou, hij wordt trouwens, Courtois had de bijnamen De Muur, Kuifje, Vogelspin en Schildpad. Bij jou bijnaam. Was het ook een bijnaam eigenlijk? Nee, voor zover ik weet nog net. Nee? Gaan we dan nog even... Zwaar geschapen, misschien? Ja, je moest er niet denken, maar ja. Goed jongens, Willem, Dook is daar liep terug naar het Kooistadion. Ik zal nog een van de vrouwenwedstrijden om des keizers baard. Ja, leuk man. Ja, ze zullen worden voor ons nemen willen toch? Nee, maar ik denk dat er ik wel in zit. Want het groot verschil is dat de Galvez nou van oude Outra begint. En dat is gewoon heel erg wichtig in de opbouw van Cambuur. Want hij hebben het vaak onderschat. Want het wordt vaak zijn, hij is verdedigend net goed. Dat klopt het in die. Verdedigend zitten soms wat hekken en eigen aan. Maar dat hij voetbalt, had Diemers ik meer kans om te voetballen. Meer opties ik. Dus Galvez is er weer bij. En dat Galvez er weer bij is, dan door ik wat te sissen. Kom goed. En toch hebben ze verlengd met Marsman. Ja, dat is inderdaad wel bijzonder. Maar het nu weer erom is, Marsman is, en dat wil je als voetballer absoluut net jaren, maar de perfecte wissel. Op het moment dat je 1-0 achter staat, dan kan je hem inbrengen. Want hij brengt gif, hij brengt loopvermogen, hij wil jib. Kerst hem er ook inzetten bij 1-0 voor, als het country kerst eventueel. Maar je bent lauwer een minder basisspeler als de perfecte wissel. Dat klinkt wat nuver. Maar ja, had je inbracht weer in minuut 80, ja, daar zit toch ik net voor te trainen de hele week. Hè? Nee. Marsman had wel een goede bijnaam.
Ja, Bob Ros. Ja, het was een krullenbal. En de nachtburgemeester van Leeuwarden. Maar je ziet hem wel, want hij speelde dus in VVV in die vanaf het begin. En dan zie je gewoon dat de opties er net wie voor Diemers om te voetballen. En het hele voetbal weer eruit bij Baouf. Dus het is wel echt een ding dat Marsman er vanaf het begin is. Ja, het er echt alles om die hem centen litten dat hij inderdaad net basisspeler is. Bernd, toen heeft geen domme dingen zijn. Ja, toch? Hartstikke mooi. Ja, prima. Nou ja, en dat gebeurt wel eens om tafel, dat je de domme dingen zijn willen. Want Roelof Biegelix, die zou het heel logisch vinden als Joris van Overheem oproepen wordt voor Oranje. En die uitspraak die is echt bij Joris van Overheem te lonen kwam. Nou, staat er maar in. Ja. Heb je iets meegekregen over een bepaalde journalist die iets zei over het Nederlands elftal? Ja, die jongens maakten er grapjes over, dus ik heb het meegekregen. Ja, niet geluisterd, maar wel meegekregen. Die spoort niet, toch? Degene die dat zegt? Nee, ik denk niet dat het heel realistisch is, nee. Nou, hij vindt het zelf net van net realistisch, Roelof. Als hem nou zakken heeft dat ik de nice is, dat was ik. Ja, precies, maar dat vind ik zo zelfpijperij. Nee, juist niet. Ja, ik neem mezelf juist belachelijk. Dat is toch geen dat vind ik eigenlijk helemaal net. Nee, maar Doof viest hem nog altijd een toekomstige international? Nee, jongens, ik heb het al eerder uitlijn als Frenkie de Jong er net bij is Jos Puurl naar de spelers die nou internationaal op zij spelen. Dat is Gravenberg namelijk net. Dat is Timber op dit start net. Die spelen al hier op 8 of 10. Dan zou hij daar in aanmerking komen. En ik wilde er eigenlijk vooral maar zeggen dat ik hem echt heel goed vind. Ik denk dat het natuurlijk Nij Bent, de belangrijkste speler van Heerenveen is. Wat vies jou, Bernd? Hoe belangrijk is Joris van Overheem? Ja, heel erg belangrijk. Van Heerenveen? Ja, ik denk u is de meest waardevolle speler momenteel. Ja. Oranje waardig? Ja. Ja, dat wou ik net zeggen. Er komt een blessure nou, hè? Schouten is er nou net bij. Ja, maar komt hij dan nou in beeld, Roelof, of zelfs dan net? In de Gina nog steeds net op radar zit van Koeman. Maar ik dacht wel aan AZ. Maar hij komt er natuurlijk bij. Hij had zijn hele jeugd te spelen. En Klaasje is, weet ik, ouder en nog altijd blessuregevoelig. Zou die hem net een keer op een korrel hebben? Als ik AZ weer hier gemellen. Ja, maar goed, het wordt in elk geval een prachtige wedstrijd komend weekend. Ja. AZ, Chin, SC, Heerenveen, jongens. Maar is inzet, plak 5. Nou ja, eerst plak 6. Als je wint, ben je ze voorbij. Ja, klopt. En ja. Treffen ze op een mooi moment, vind ik. Ja, krijg voor de bekerfinale. Ja, ze hebben nog Europees leuk krijg ervoor. Dus dat is een hele belangrijke. Ja. We gaan Europa in. Toch, Bernd? Zezen gewoon. Ja. We zien je nog een titel voor dat team. Wij gaan Europa in. En ik neem een pompenbladder tattoo. Thierry Roelof. Nee. Jongens, we zijn er onder overdenkingen. We moeten kiezen, Bernd. Elke keer krijgt één overdenking. En we komen er letter net op waarom. En de allereerste is eerst voor Willem. Waar is lever heen, Willem? De uitwedstrijd naar Den Bosch of de uitwedstrijd naar de Graafschap? Oh, dat is schande. Ik heb vorig jaar Den Bosch gehad in de play-offs. En de Vijverberg ga ik nog net wist. Dus dan is het de Vijverberg. Nee, was er een wolwedstrijd is hier op het moment hoe 100% Vijverberg. 100%. Ja, Vijverberg is leuker. Andor, Henk Ballenknijper of Gerald Zwaar-Geschapen? Nou, ik zeg die actie van Henk Ballenknijper. Dat vond ik echt lichtvoetig. Goed aan de bal, dus Henk Ballenknijper. Goed zo. Bernd, rechtstreeks Europa in of via de play-offs? Rechtstreeks. Rechtstreeks. En de les is voor Roelof. Als Heerenveen Europa ingaat, neemt ze dan een tattoo van een pompenblad op die koet of een piercing door die noos? Piercing door die noos? Kist er nog uit, ja? Ja, die kist er weer uit. Ja. Zou ik daarvoor kiezen? Ja, je mag kiezen. En we komen er net op verder op. Als Ben dat ik dacht, neem ik een tattoo op mijn koet van een pompenblad. Nee, maar ik eerst eventjes... Pompenblad op je koet. Ja, pompenblad op die koet. Hartstikke goed. Nou ja, ik noteer hem. Manje, dan ben je er weer. Dan zit je dus om tafel. De Cambuur-onvierder, Mark Diemers. Ik vond het superleuk dat je weer eens bent. Mooi dat je hem er al jaar en na je weekend binnen vanzelfs weer. Maar een nieuwe podcast. Graag. En dan. Dag.